met Dirk Baron. En dit is het nieuws van dinsdag 28 februari. Lut Jacobi, verrassende kandidaat PvdA-leiderschap. Oudere vrouw Beetse Zwerg hoe vol en versboen. De bijzondere foxen in Aquazoo. Dat en meer, na het waarbericht van Piet Paulusma. Joen heeft vannacht nog altijd een bewolking, maar ik mist een tichte mist misschien op plakken. En morgen wordt het ik net oors wat miserig, droege perioden, hege temperaturen, 10 tot 12 graden, maar ik werk eens op mist. Goejoen en welkom bij Joet. Het Frieske Tweede Kamerlid Lut Jacobi is de verrassende 5e kandidaat voor het partijleiderschap van de Partij voor de Arbeid. Krijgt voor de deadline leveren ze vanmiddag de 100 handtekens in die het nodig binnen om haar kandidatuur officieel te matchen. In Wergeer treffen we van de morgen het Frieske Kamerlid dat haar op het allerlaatste moment kandidaat stelt om politiek leider te worden. Ja, er wordt bekend dat Ronald Plasterk, Diederik Samson, Martijn van Dam en Nehabat Al-Bayrak een gooi doen willen om Job Cohen op te volgen. Tot op heden vind ik dat ik nog iets toevoeg aan de kandidaten die er staan. Ik kom uit de regio, ik ben echt van de meesken, de achterban, met elkaar een goed programma deel zetten. Ik ben heel vaak van gunnen en gegund worden. Dit is een binnen van Jervin. Lut Jacobi is zo'n 84 lid van de Partij van de Arbeid. Er zit zo'n 2006 in de Tweede Kamer van de partij. Daarvoor wie ze directeur van GGD Friesland. Op het symbolische tijdstip van 4 voor 12. Hoe lang het zo op het partijbureau in Amsterdam de handtekens die nodig binnen voor haar kandidatuur. Ik kom meer dan 100, verder over de 100 handtekeningen aanbieden. De handtekens zijn goedkeurd. Ja, het doogt al erg. Nou, dan gaan we er nou met zin aan, hè? De 5 kandidaten presenteren haar de komende tijd bij debatten in het land. Naast 50.000 partijleden kunnen dan tussen zo'n en 14 maart haar stem uitbrengen. Voor het grote publiek is Jacobi zonder mis de grote onbekende. Al had ze in het noorden wel de type van een soort meisken. Op vrijdag 16 maart wordt dan bekend waar het beziekje mij de zwalk in de Partij van de Arbeid weer nij elantie aan. Ja, het is een verrassing, maar ik ben er heel blij mee. Want ik ben blij met ieder lid die zijn nek uit durft te steken en niet naar het plafond blijft kijken. Maar zegt, ik vind het belangrijk dat die partij op de poten komt. En ik neem mijn verantwoordelijkheid. Ik ben natuurlijk al voortzetten als wel bekend in Friesland en het noorden, maar net Nederland breed. Natuurlijk net wekelijks zien Pauw Witteman. Ik ga even. Komt eerst Diederik Samson uit de Tweede Kamergebouw. Tuur. Ja, jongen. Maar dat veroordeelt van nou. De kandidaatstelling van de 56-jarige Jacobi maakt het een soort reacties los. Haagse insiders nemen het een absoluut kansloze missie. Ja, de koningin van Friesland, dus ik denk dat ze zich geroepen voelde. Nou, het mag van mij. Ja. Maar ik geef mijn geboortegrond niet zomaar op, hè. Ik heb er 17 jaar gewoond in Friesland. Ik voel me daar thuis. Dus ze krijgt nog een flinke dobber aan mij. Verrast het jou toch nog dat het zoveel reuring opsmiet? Ja, dat denk ik wel, ja. Ik ben natuurlijk een beetje outsider. En ik ga er vooral van genieten. En ik hoop een mooie weekend. En in Friesland wordt ook generaal positief gereageerd op het voornemen van Lut Jacobi om politiek leider van de PvdA te worden. Zowel binnen de eigen partij als toch politieke tegenstanders. Een 83-jarige vrouw uit Beetse Zwerg is vannacht in haar eigen wenning opvallen. 2 mooie met bivakmutsen op maken haar wekker en bezochten het slachtoffer vers te binnen. Een vriend van de vrouw docht het verhaal. Hoe ben ze eigenlijk binnengekomen? Ruutjes tegenslaan. En de handen trouw en zag van binnen het ruutje hebben maken en naar binnen kroop. Ze is wekker worden toen, omdat er op een zien wie die haar vastpakte. Nou, en als je weet dat je wel innig was, dan verwacht je dat natuurlijk niet. Dan schrik je ontzettend. En wie dus een man die probeerde haar handen vast te binden met een partijrips, is later bleken. En daar had ze het zien verzet en ze is tegen een man begonnen te praten. Dus echt in gesprek met hem bleven. En op een gegeven moment is het licht aangegaan. En toen had zij gewoon proberen om haar alarmsysteem in werking te stellen. Wat voor alarmsysteem is dat? Je kan op een knopje drukken en dan zijn mensen die ziek je contact met je en die vragen wat er met je is. Wat je vallen bent of wat je, wat je maar hoe komen kan. Hè? Nou, en dat kon ze activeren. En wat gebeurde er toen? Toen begon er aan de andere kant van het systeem iemand te praten en dat is dus vrij duidelijk in een huis. En wij denken dat de man daar heel bot verschrokken bent, want toen ben ze heel handig aangezet.
echt een grote ding meenemen, ben ze net aan het komen. Hoe wie mevrouw er rond daar? Wie ze ik verwoenen of iets? De handen, die ben... ja, dan kiest je dat er mijn kracht om die polsen omwrakselen is om die vast te binden. Dus die ben nou een beetje dik en blauw. Dat kist het om zien. Als je ziet mijn maatje dan ben je natuurlijk angstig. Maar aan de andere kant is het toch wel heel kordaat wel. Wie ze ik lulk misschien? Ergens wel, denk ik. Maar ik denk ik meer teleurgesteld in een mens. Als je altijd zijn wordt van hield. En ik nog van het is je mijn eigen schuld, want je houden hield en wij hebben geen hield. Zo'n soort opmerkingen er maken. Ja, dan nee, dat is weer teleurgesteld volgens mij. Er is nog mijn speurhoen zocht naar de dierders, maar ze binnen net voen. En de politie ziet het erom tjoegen die het meer weten van de oerval. Het volslijne interview is te zien op omroepfriesland.nl en daar kun je vanzelfs al het oren Frieske Nijs vinden. De vertochte van deerslag op Ietsje Bauma uit Friendship bloot langer verzitten. Dat had het gerechtshof bepaald. De advocaat van de vertochte hier een verzekering om zijn cliënt vrij te litten. Hij is vregen om extra tjoegen te jaren en om extra onderzoek van het bloed van de vertochte. Maar het gerechtshof had alle verzekering afgewezen. De vertochte uit Friendship is eerder tot de rechtbank veroordeeld. Dat 12 jaar celstraf. Sijsbjerm en de gemeente Friendship die binnen het net eens door het plak werd het nieuwe multifunctioneel centrum komen mat. De gemeente kiest voor een plakje in het centrum, maar het dorp wil wat oors. Dorpsbewoners willen dat het gebouw van Eolus kocht wordt en het nieuwe multifunctionele centrum daarin komt. Het Benne-Doch-centrum stiert te keep. En een dorpshuis in het centrum zou voor oorlijst zorgen. Een dorp dat geen dorpshuis in het centrum hebben, dat vind ik wat apart. Dat mooi zou denken uit je willen, maar het is net zozeer een dorpshuis. Maar het gaat dus meer om een sportaccommodatie. En als je sportaccommodatie hebben willen, mooi een dorpshuis erin, ja, dan moet je toch meer rond te hebben. En dan is er iets. De gemeente wil het in de kern van het dorp. Dat zou beter wezen voor de leefbaarens, want de dorpskern vertut is het. Er moet heel wat in het centrum gebeuren. En zo nou, ik is nou het multifunctioneel centrum wat er komen moet. Dat zien wij als een kans voor het centrum van Sijsbjerm, omdat er al wat pannen leeg komen te staan. De garage De Boer zou een mooie locatie wezen. Die willen wij graag verkennen. Wat kent er al hier, wat moet er gebeuren. En een tweede locatie zou wezen de PKN-kerk, dat is de gereformeerde kerk in dit geval. Die vervalt straks en daar zal ik wat mooi gebeuren met. En dan komt misschien een locatie vrij, wat dichter bij het centrum. Eolus verbouwen is goedkoper als nijbouw en het dorp vindt dat een groot gebouw net in de kern past. Om de behoeften van alle verenigingen die wij in kaart gebracht hebben, om die te kunnen voldoen, ja, dan moeten we grutteren en dat kan absoluut net in de dorpskern. We willen het wel graag, maar het past net. En ik voor de bewoners eromheen, want dan krijg je een stuk oerlijst. Ja, dat is absoluut net in orde. De gemeente wil het liefst alles niet in het dorp hebben, maar dan praten we net meer over een sportzeel, maar dan praten we over een gymnastiekzeel. En dat is net de bedoeling. Zij komen met het idee van door nog 2 gymvloeren. Ja, 2 gymvloeren naast elkaar. En daar hebben we nog net van uitzoeken dat net een maatje te groot is voor Sijsbjerm. Dus hun ambities zijn wat te groot? Nou precies, we moeten even de ambities denk ik weer even een beetje uitschalen. Nodig realiseren wat nodig is. Daar zullen we alle kansen daar. Maar eerst proberen een realistisch plan te maken. De gemeente zal komende tongens praten over het multifunctioneel centrum. 2 nieuwe en vooral bijzondere bewoners van Bustenpark Aqua Zoo bij Ljouwert. Vanmorgen binnen de 2 vennekken onkaan. Ik wel bekend als de woestijnfox. De beestjes leven hier gewoon bij in het noorden van Afrika. Nog wat versuft van de reis wacht je de 2 op haar vrijlitting. De vennek is de liedste foxensoort die er is. Ze vallen vooral op door de grote eren. Een interessant beest van de verzorgers van Aqua Zoo. De poortjes is heel interessant. Hij had een hele beheerde poort, maar het verzwagen dat hij dus eigenlijk de warmte, zeg maar zeggen, gauw verliest, maar dat geen last heeft van de hitte van het zon. Dus dat is op zich wel heel fijn om dat soort dingen in ieder geval te weten. En nou, die grote eren die heeft natuurlijk net voor niks, dus het is best wel bijzonder om een beetje te weten waarom het dat al je ha. Want die grote eren die gaan ze krijgen om insecten en wat reptielen en dergelijke, wat ze dus eten, jaren kennen op die en dat dus achterom kennen. En dan maaien ze eindelijk los. Het gaat om een mansje en een wiefke van haar 2 jaar. Ze moeten duidelijk nog even wennen aan haar nieuwe leefruimte.
al had ze hem binnen een paar minuten al fans. Ik heb ze wel eerst in een boek gezien dat ze zo in Egypte en zo bij de Sahara leven. Maar ik vond ze wel mooi uitzien. Ja, dus je wist er eigenlijk alles al van? Nou wel. Maar had je al wel een keer één in het echt gezien? Nee, nog niet. En, wat vind je ervan? Ik vind ze heel erg lief. Gewoon wij is de Fennec nachtswarmer als het juster is. En daar moest het beste park dus wat op vinden. Want door zo'n bezoekers hoe daar nooit zien. De verlichting hebben we ons insteld. Dus hoe daar je wanneer de bezoekers hier binnen luchten eigenlijk uit. Maar een paar spotjes erop. Om ervoor te zorgen dat de beesten dan juist actief binnen, want het zijn nachtbeesten. Dus wanneer het donker is in het verblijf, binnen hun actief. En dus Jannes, wanneer de bezoekers naar huis te gaan, dan gaan de lampen aan en dan kan ze sliepen. Dus zo gaan we het eigenlijk een dag- en nachtritme omslaan voor ze. Ja, dus je bedeuvel is eigenlijk een beetje. Ja, eigenlijk al. Ja, maar ze hadden geen les van. En dit weer het Frieske Nijs. Meer op omroepfriesland.nl en monier voor zijn zoeren ook weer bij de collega's van de radio. Ik wens je nog een noffelijke joen.